Een god krekt onder het dak, een kraan en een lieren. Dat waard vanmiddag uit de kost hellen om de ijshockeynhal van Tialf te testen. Er was geen gevaar bij deze stabiliteitsproef, zei burgemeester Van der Zwan. Toch waard de omjouwing afzetten met stekken, want er wienen wel taskogers die het nieuwsgierig wienen wat er barren zoeken. Voorzichtig is de Lookcraft opvierd met alle keren 100 kilo, omdat er 1000 kilo druk op de gevel en de constructie stier. Zo binnen extreme kraften simuleert, liek als heel hudde wien. Die test heeft eigenlijk gesimuleerd allerlei onverwachte gebeurtenissen die druk kunnen uitoefenen op de wand van de ijshockeynhal. En dan kun je denken aan inderdaad harde windstorm, maar wellicht ook belasting op het dak met sneeuw of een calamiteit binnen die de stabiliteit van de hal moet kunnen opvangen. Bij de test is secuur geregistreerd hoe het gebouw reageert. Nou, de resultaten die worden nog verder vanmiddag en vanavond geanalyseerd. Daar wordt een rapportje van opgemaakt en conclusies getrokken. En wellicht dat er ook aanbevelingen uitkomen voor het verdere gebruik van de hal, maar dat zullen we morgen vernemen. Er binnen drie mogelijkheden. Als de constructie net stabiel is, zit het lang worden voordat de hal open gaat. Of er is een lietse aanpassing noodzakelijk en dan wordt het minder lang. Of er is niet aan de hand en dan kan de hal voortdurend weer open.